We kregen hier 48 hectare in handen en daarmee zijn we begonnen om die in dat kader van de ecologische hoofdstructuur in te richten. En dat betekent dat de bemaling stop moest worden gezet, dat de kaden die er rond de polder waren, die zijn afgevlakt, die zijn weer weggehaald. We hebben hier ook een aantal petgaten hebben wij, nieuw aangelegd. Dus met elkaar krijgen we hier een drogere gedeelte, plasdrasgedeelte, petgaten en alles wat hiermee zei. Dit gebied dat dient tweeërlei doelen. In de ene plaats doordat hij in open verbinding is gebracht met de Lende als retentiegebied of als opvanggebied bij hoge waterstanden. Dus dat het water hier een tijdje vastgehouden kan worden en geleidelijk in de boezem terugstroomt. En we kunnen nu al zien, nu deze polder nu een paar jaar ontpolderd is, dat er geen bemaling meer plaatsvindt. Dat ook in de randen hier van het hele gebied, dat je daar al het peil omhoog ziet komen. En ja, dat komt weer ten goede aan de flora en fauna die inherent is aan een laagveen moerasgebied. Aan de rand van het gebied is er een uitkijkheuvel opgeworpen van grond die afkomstig is van de afgeplaagde gedeelten. Zo'n 5 meter boven de NAP kun je het hele gebied prachtig overzien. Mooi tegen de achtergrond van de bossages, dus je bent verscholen ook voor de dieren die in de polder rondlopen. Dus als je hier rustig gaat zitten, dan kun je alles op je af laten komen en dan kun je zelf ook nog er rustig bij zitten. Als ik dan hier vroeger met mijn vader hier in het hooiland kwam, dan was dat één wit tapijt van wilde magriet. En dat zit me nog op het netvlies. En ik zou nog graag beleven en willen zijn, zou ik hier in deze polder, want daar waren ze ook, dat hier ook nog eens een keer weer terugkomt. Nou ja, dan is alles volmaakt en hebben we een prachtig doel bereikt.